pootje gezien? Nee. Dus dan zie je dat hij een behoorlijke wondvaat heeft. Is nog niet Die helemaal... bruine. Nou, dat is echt Jackie ten voeten uit, joh. Dat jongetje met die blonde manen. Nee, die hier. Die bolle. Ja, die blonde die vind ik Jackie. Die daar komt steppen. Ja. Ja, dat is de mama van Briolet. Dat die blonde. Ja. Hé, Afrika. Kijk, je hebt de hek aan terug. Dat is Jackie, hoor. Ah, opoetje. Moeder geeft zichzelf door. Hé, oma? Ja, hè? Jij niet het zit hoofd van Jackie, hè? Ja. Nee, meer het hoofd van Briolet. Deze daar, die vos. Kijk, die hier bij het hek staat, dat is Jackie. Dat is het kind van school, die leggen we samen. Ah, oké. Kijk je mama. Nee. Kan je ook wel zien, hè, dat dat moeder en zoon zijn? Nee, dat doen we niet. Ja. Nou, jouw gilwijf.